Ja, het bijzondere van de Polderfair is in mijn optiek dat het eigenlijk de hele agrarische sector in beeld brengt. Dus alle facetten van de agrarische sector zijn bij elkaar en worden in beeld gebracht. Ja, als jij iemand spreekt hè, en zegt van die wil je graag daar naartoe hebben naar die fair, wat zeg je dan tegen hem? Ja, dan begin je natuurlijk toch al heel gauw een beetje in detail te treden wat er allemaal te zien is. En dat is zeg maar op het gebied van de veehouderij. Allerlei keuringen, schapen, koeien. De paarden zijn prominent aanwezig. De plantaardige sectoren zijn prominent aanwezig. Dus het is gewoon die veelheid aan facetten die je daar tegenkomt. Als ik vrienden het laat zien, dan zeggen ze meteen: Nederlands kampioenschap schapen drijven. Is dat net zoals op de BBC, wat je wel eens ziet in Engeland? Ja, ik heb geen flauw idee, want ik kan BBC niet ontvangen. Nou ja, maar dat lijkt ze wel spectaculair. Ja, nee, maar dat is ook gewoon spectaculair. En het is ook best uniek dat natuurlijk voor deze gelegenheid deze kant op komt. Wanneer gaat het nou precies gebeuren? Het gaat gebeuren. Ja, dat is 31 augustus? 31 augustus, 1 en 2 september. Dus vrijdag, zaterdag, zondag. Ja. Het is niet helemaal te zien, hè? Het is een beetje die kant op, geloof ik, hè? Daar. Ja, het is hier vandaan is het niet te zien. Maar het is het terrein, zeg maar, vlakbij Middenbeemster, aan de N244. Het kan niet missen, wordt straks naar alle kanten wordt het aangekleed. Er staan vogelverschrikkers, er staan borden. En dat kan helemaal niemand missen. Eén groot feest. Eén groot feest, absoluut. En dat is ook, zeg maar, de Beemse Lusthof die zit daar met een soort smulplein. Daar worden alle producten die in de Beemster aanwezig zijn en gemaakt worden, die worden daar gepresenteerd. Daar kun je proeven. Er zijn voor de kinderen zijn er allerlei activiteiten. De kinderen die stal je lekker daar en vader en moeder die kan lekker een rondje doen langs de steentjes. Alle kanten op en dat is, ja, het wordt gewoon een gezellig feest, denken wij. En net zo weer als vandaag. En net zo weer als vandaag, ja. Want wat dat betreft is nu 2012 en we doen het niet zoals in 1987. Toen regende het wat. Toen was het, toen was de week zelf, uiteindelijk was het nog wel weer redelijk weer. Maar toen was het wel allemaal net aan. We gaan ervoor, dankjewel. Ja, we gaan er absoluut voor.